We blikken terug op het jaar 2019 en dat doen we met politici, namelijk 2 leden van de Provinciale Staten. Peelpoes schuift zo meteen aan tafel en we zijn zeer verheugd met bisschop Harry Smeets. En ik ben ook zeer blij met mijn tafeldame van vandaag, burgemeester Wilma Delissen. Dankjewel Pascal. Keverberg Live, we gaan beginnen. Kom maar, deze kant op. Welkom bij Keverberg Live. En ik ben zeer blij, dat had ik al gezegd, met mijn tafeldame, de burgervader, is het normaal gesproken? Burgermoeder, hè, Ja. is het eigenlijk. Kan, is één van de rollen. Ja, één van de rollen. Ja. En dan is het traditiegetrouw dat we dit programma starten met de tafeldame. Ja, er werd mij ook gevraagd, draag een onderwerp aan over het afgelopen jaar. Nou, dat is godsonmogelijk. Er zijn zoveel mooie dingen gebeurd. Maar eentje wil ik wel in het bijzonder benoemen. En dat is toch een hele belangrijke overwinning. Want we hebben hem. Sint-Willibrordus Mijl die het OLS gewonnen heeft. En wat mooi is, dat heeft niet alleen in het dorp Mijl heel veel teweeg gebracht, maar in heel Peerlamaas en al daarbuiten. Dus je ziet dat zo'n overwinning zorgt voor de verbinding in die lokale samenleving. Mooier kunnen we het niet hebben. En dat is een terugblik, maar die gaat natuurlijk komend jaar ook weer voorbij komen. Ja, om weer even in de sfeer te komen, gaan we naar de beelden kijken. Mooi. Nog Eindbelken. Ja! Mijl! Wint het OLS! Ja, echt gaaf. Ja. Als je dat kunnen denken, de eerste keer. Ja, je schiet het eerste jaar mee en dan gelijk deze prestatie, dus dat is echt gaaf. Ik ga je even afgelaten worden. Ja, ik heb begrepen dat u er niet bij was. U heeft het feestje gemist. Ja, dat is onvoorstelbaar. Voor het eerst in 9 jaar moest ik natuurlijk ergens een vakantie plannen. Ik dacht, nou weet je wat, bij de aftrap van het OLS ben ik erbij. En we hebben er al zo vaak dichtbij gezeten. Nu waag ik het erop dat ik ga. Laten ze nou het OLS winnen. Ja, Maar ik dus- moet zeggen, de wijze waarop ze ontvangen zijn en waarop het feest gevierd is. En ik vanuit mijn Italiaanse adres ook nog even ze toe heb kunnen spreken. Ik krijg er nog kippenvel van als ik eraan denk. Fantastisch. We zijn daarom des te blij dat u er vandaag bent, want we kijken terug en we kijken vooruit op het jaar 2019. We gaan beginnen, let's do it. Ja, dank je. Ja, en welkom bij Keverberg Live. En dat is jaargang 2, aflevering 4. En zoals gezegd, de tafeldame is Wilma Delissen. En dan zult u denken van, goh, hoeveel hoedanigheden heeft u wel niet? Nou, we gaan eens even kijken, want u bent dit jaar ontzettend vaak in het nieuws geweest. En ook in beeld geweest. Oké. Weet u dat? In verschillende rollen. We gaan even kijken naar de beelden. 5, 4, 3, 2, 1. Bij koninklijk besluit van 5 februari te benoemen tot lid in de orde van de Oranje. Een feest van mensen die eens per jaar, na de stilte van 4 mei, oprecht blij zijn met hun vrijheid. Dus we zouden eigenlijk nog een nou, zullen we het goed tellen? Ik tel het goed. Hier staat vriendengroep, maar vrienden, goed, allebei, een punt. Es wird wirklich ein Top-Wochenende. Ja, dat waren een aantal keren 10 punten. En ik moet het natuurlijk corrigeren. Het was natuurlijk de afgelopen 10 jaar. Want u bent geen spat veranderd, hè? Nou, ik zag wel wat verschillen, maar goed. Ja. Het zou niet goed zijn als het niet zo was, laat ik het zo zeggen. Maar presentator, danseres, herdenkingen, speeches. Welke rol bevalt u het beste? Nou, in ieder geval het aanwezig zijn in die lokale samenleving, dat is, wel, dat is mij wel gegeven. En daar haal ik ook mijn inspiratie uit. En dan zie ik ook hoe het gaat in de lokale samenleving. Ik kom in alle hoeken en gaten.
En dan hoor je het echte leven. En ik vind dat je dat echte leven, dat moet je naar binnen halen in ons gemeentehuis, om te kijken hoe kunnen we nou die verbindingen leggen met elkaar. Ja. Het kan niet zo zijn dat we dat van achter de tafel doen. Ja. Dan gaan we even terug naar de provincie, want de provincie moet natuurlijk de gemeentes controleren. Dat is hun rol. En er zitten 2 leden, hartstikke welkom, Pascal Plusquin van de Partij voor de Dieren en Lokaal Limburg, Henk van der Linden. Uit het Reutje, hè? Zeg ik het goed? Ja, helemaal goed. Ja. We gaan eens even terug naar het jaar 2019, in maart, als ik me niet vergis, want toen werden jullie gekozen. We kijken even. In maart gaat Limburg naar de stembus voor de verkiezingen van de Provinciale Staten. Het CDA van Malou Absil uit Helden wordt de grootste partij in Pelemaas met 1/3 van de stemmen. Forum voor Democratie wordt in Pelemaas de tweede met 15,3% en maakt de grootste stijging door. Derde partij wordt de VVD. Teun Helders uit Meijel komt ook in de Provinciale Staten. Net als in veel andere gemeenten verliest de SP fors, ook in Pelemaas. Lokaal Limburg, Denk, ChristenUnie en de Partij voor de Dieren laten een lichte stijging zien ten opzichte van 4 jaar geleden. Goed nieuws dus voor Pascal Plusquin van de partij. Zij komt met 2 zetels in de Staten. Het nieuwe provinciebestuur van Limburg bestaat als enige van Nederland uit gedeputeerden van Forum voor Democratie en de PVV. Er is gekozen om geen coalitieakkoord te maken. Dat gaan de gedeputeerden zelf doen. En Limburg krijgt daarmee voor het eerst een extra parlementair college. Ja, wat was het een feest, hè? Toen u herkozen werd. Geldt eigenlijk voor beide. Ja. Maar hoe is het tot nu toe gegaan? Want dat was in maart. Hoe gaat het? Ja, eigenlijk heel goed. Voor ons was het sowieso een hele mooie overwinning. Hè. Ik heb 4 jaar in mijn eentje in de Staten gezeten. We zitten nu met z'n tweeën, dus dat was heel mooi. En het gaat eigenlijk wel heel goed, vind ik. Ja. Ja. En Er wat komen nog gaat goed? grote uitdagingen. Ja. Nou ja, goed, het extra parlementaire college, dat was natuurlijk een experiment. Maar tot nu toe zijn we niet ontevreden. Nee, meneer Van der Linden is volgens mij ook wel tevreden over dat extra parlementaire kabinet. Had eigenlijk gehoopt om mee te doen. Ja, wij dachten van, er zal wel iets van rechts van het midden komen en daar kunnen we misschien niet meedoen. Maar het werd extra parlementair. Was op zich een tegenvaller, maar nu het eenmaal functioneert, geeft het wel nieuwe uitdagingen. Ja. En dat is, dat merk je toch dat de staten nadrukkelijker bij het beleid betrokken zijn dan als er een afgetimmerde coalitie zit. Ja. Dus zie ik nu 2 leden die gewoon dik tevreden zijn? Nou ja, goed, er komen nog grote uitdagingen op onze weg. Hè. We hebben natuurlijk de stikstofcrisis, er komt nog een landbouwbeleid. Dat is voor ons een heel belangrijke portefeuille. Maar op zich vind ik het, we draaien nu een half jaar op deze manier. Dat was gisteren volgens mij precies 6 maanden. En nou ja, tot nu toe werkt het echt goed. Ja, wat voor de mensen die het niet weten, hè, de provincie heeft natuurlijk een aantal taken. Eentje daarvan is de ruimtelijke ordening, infrastructuur, bestemmingsplannen, wegen, fietspaden, milieuwetgeving, natuur, de toezicht van de gemeente en de waterschappen. Wat zit in jullie portefeuille, of alles? Ja, ik heb natuurlijk 4 jaar alles in mijn eentje gedaan. Maar de belangrijkste portefeuilles waar ik me nu mee bezig zijn toch wel de ruimte, landbouw, natuur en ook de sociale agenda. Ja. Ja, voor mij ook ruimte, natuur, maar ook duurzaamheid. Want ik ben voorzitter van de commissie Duurzaamheid en Mobiliteit. Ja. En juist denk ik dat op die duurzaamheid een enorme uitdaging ligt. Want we zijn bezig met de regionale energiestrategie, de provinciale energiestrategie. En ja, daarin moet bekeken worden van hoe gaan we die uitdaging aan om de stikstof enzovoorts te beheersen. En dat zal zeer gecompliceerd worden. En zeker ook, hoe gaan we het betalen? Want het moet natuurlijk voor de burger wel betaalbaar blijven. Ja. En dat zal zeker in Limburg best lastig zijn. Want zelf, u hebt het al gezegd, woon ik in Treutje. Nou, dat is uitgestrekt buitengebied. En hoe krijg je juist dat buitengebied met veelal oudere woningen, hoe krijg je dat nu goed gehandeld, dat dat mee kan doen met die energiestrategieën? Mm-hmm. En hoe gaat u dat doen? Ja, dat is een moeilijke vraag. Wij vinden het heel belangrijk dat de burger daarin meepraat. En ik moet zeggen dat ik dat bij de rest nog niet heel erg zie. We hebben er ook vragen over gesteld, van hoe met name worden energiecoöperaties betrokken. Ik geloof dat in vooral deze regio er ook een aantal zijn die nadrukkelijk aan de weg timmeren. En daar vind ik van dat die te laat aan bod komen in de wijze waarop ze nu proces hebben uitgezet om tot een regionale energiestrategie te komen. Dus ik hoop dat dat nog een beetje bijtrekt en dat burgers
en energiecoöperaties nadrukkelijk mee kunnen praten over hoe gaan we het nu aanpakken. Want dat zijn toch de mensen die in de streek het beste weten wat de sterke en de zwakke punten zijn. Ja, en dan kijk ik ook even naar Partij voor de Dieren. Dan gaat het natuurlijk volledig over de dieren. We hebben u gevraagd om een foto op te sturen van het kerstmaal. Dat hebben we niet zomaar gedaan. Ik weet niet of die nu klaar kan staan. En daar zien wij iets op, namelijk, wat zit er absoluut niet in? Er zitten geen dierlijke producten in. We hebben nu de foto, dus de kenners kunnen het even goed bekijken. Ja. Geen enkele dierlijke producten? Nee. Ik ga even een rondje maken, mevrouw Delissen. Wat stond bij u op de kersttafel? Het was in ieder geval een langgerekte tafel met alle kinderen en kleinkinderen, dus 14 plekken. En ik had gedacht om dit jaar echt een Italiaanse familiemaaltijd te maken aan de lange tafel met lekkere hapjes en een drankje en veel gezelligheid. Ja. Dus, en daar staat wel een stukje vlees op. Kijk, het laatste komt er toch nog even bij, hè? Een klein stukje, minder of net zoveel als 10 jaar geleden? Want het is een beetje 10 jaar Pelemaas. Ja, dus we gaan even kijken of uw ik gedrag veranderd is. Nee, ik denk het niet. Ik verzin elk jaar wat anders. En vroeger hadden we altijd natuurlijk het wild op tafel. Dat was thuis vaste kost elk jaar, omdat de buurman jager was. En elk jaar verzinnen we wat iedereen lust. Vlees en vis en ook een vegetarisch hapje ertussen. Dus. Niet iedereen lust vlees, denk ik, hè? Ik lust geen vlees, niet. Nee. Nou, ik lust het wel, maar ik eet het gewoon niet. Ik kijk dus vanuit een ethisch aspect. Maar ook als je kijkt naar al die uitdagingen die we nu hebben. De stikstofcrisis, het klimaat, de dierziekte, het dierenwelzijn, het verlies aan biodiversiteit. En ook in uw gemeente wonen veel meer varkens dan inwoners. Hè. Volgens mij, Meijer heeft 43.000, of Pelemaas 43.000 inwoners? Ja, ruim 43.000. 250.000 varkens en 1,6 miljoen kippen, dacht ik zo, in die richting. En een groot deel daarvan is natuurlijk bestemd voor de export. Ja. En wij in Limburg blijven met de ellende daarvan zitten, met mestoverschotten, met een slechte luchtkwaliteit, een korte levensverwachting. Ja. Dus ik vind het ook wel een morele verplichting om in ieder geval veel minder vlees te eten. Ja, hoe zit u met uw ethiek wat betreft vlees eten, meneer Van der Linden? Nou, ik eet gewoon vlees. Ik heb daar niet zo moeite mee, nee. Ja. Bij ons stond op kerst dus ook hert. Ja. Weliswaar verzorgd door mijn dochter, maar dat was het wel. En ik vind de landbouw toch nog echt een punt waar we heel zorgvuldig mee om moeten gaan. Want het is bestaansrecht voor een heleboel mensen, maar ook zorg ook voor een aankleding van het landschap. Want in feite is het een cultuurlandschap waarin we wonen. Dus voor mij mag dat gerust gebeuren, maar het moet wel zorgvuldig gebeuren. En ik denk dat we daar goed naar moeten kijken. Want hoe kun je nou, vooral in uitstoot en zo van schadelijke stoffen, hoe kun je dat zo goed mogelijk beperken? Mm-hmm. Maar het is voor mij geen taboe, nee. Daar is de gemeente ook aan zet? Nou ja, zeker. Maar ik denk dat de agrarische ondernemers de laatste jaren geweldig hebben moeten investeren om ervoor te zorgen dat de luchtkwaliteit verbetert. Maar ze hebben ook geweldige dure investeringen moeten doen. En je ziet natuurlijk ook in Pelemaas vanaf 1 januari aanstaande 70 bedrijven die stoppen in de agrarische sector. Maar er zijn er ook gelukkig wel de jongere generatie die het op een hele andere manier doet. En je ziet wel dat er op alle vlakken nagedacht wordt van hoe kunnen we ervoor zorgen dat we en een mooie kwaliteit bieden, maar ook die luchtkwaliteit en alles wat ermee samenhangt, dat we daar in ieder geval goed naar kijken met elkaar. Dus er zijn ook wel hele mooie stappen gezet. Ja. En dat gaat ook ten koste van de oude familiebedrijven. Dat is gewoon zo klaar als een klontje. Ja. Ja, de rechter heeft er natuurlijk wel een oordeel over geveld, over die stikstof. En ook nu, recent vorige week, over de CO2. En wat je ziet is ook dat die techniek die u aangeeft, dat dat gewoon niet werkt. Hè. Heeft de minister ook toegegeven van die luchtwassers, dat werkt allemaal niet. Dus we zullen echt toe moeten naar een ander systeem. En dat is ook wel zo eerlijk naar die agrariërs toe. Want de boeren worden inderdaad geconfronteerd met de ene crisis naar de andere crisis. En ik vind dat je dat nu eens allemaal samen moet aanpakken. Dus echt kijken naar die export. 80% is bestemd voor het buitenland. Dat heeft ook gevolgen voor de boeren daar overigens. Dus we zullen het echt anders moeten aanpakken. Een eerlijke prijs voor boeren. Boeren met respect voor de omgeving en gewoon ook lokaal. Ja, we bespreken dit, want het is natuurlijk een terugblik op het jaar 2019. Dat is volop in het nieuws geweest. Wat is voor u het hoogtepunt van 2019?
Ja, dat zijn er een paar. Natuurlijk dat we met 2 zetels in de Staten kwamen. Dat was wel heel mooi. Daar hebben we ook heel hard voor gewerkt. Het hoogtepunt was ook wel dat de bouwstof van de geitenhouderij gecontinueerd werd. Hè. Dat is al sinds 2016 bekend dat mensen ziek worden als ze in de buurt van geitenhouderijen wonen. Ja, we hebben daar ook enorm voor geknokt om die uitbreidingen te stoppen en nieuwvestiging, totdat de langlopende onderzoeken bekend zijn. En dat was echt wel een heel spannend debat, een heel spannende stemming. Er was nog even iets misgegaan, dus iedereen moest de week daarna terugkomen voor een nieuwe stemming. Om de spanning wat te verhogen, maar dat hebben we wel gered. Dus dat vond ik wel een hoogtepunt. Maar ook het vorige college heeft €0 eigen geld in natuur gestopt. Dus het college wat er voor deze periode zat. Wij hebben er ook een punt van gemaakt en we hebben 2 moties ingediend. Die zijn overgenomen. En daardoor gaat er ook wel echt veel geld naar de natuur. Dus dat vind ik ook wel een heel belangrijk punt. Ja, dat is ook een taak van de provincie, hè? Het behoud van de natuur en ook weer nieuwe natuur realiseren. Ja. Wat is voor u het hoogtepunt? Nou, in ieder geval ook dat we weer in de Staten mogen zitten. Verder, voor onze partij is het best moeilijk geweest. Ook het verhaal met de geiten. Ik bedoel, in feite zie je daar de worsteling tussen de volksgezondheid en het bedrijfsleven. En wat ons toch wel stoort is dat vooral voor het bedrijfsleven, met name dan de agrariërs, de regelgeving zo snel wisselt dat ze hun bedrijfsvoering vandaag inrichten op wat vandaag wordt voorgeschreven en dat ze na een paar jaar alweer moeten veranderen wat ze economisch niet kunnen. En dat vind ik dat eigenlijk een punt moet zijn voor ons en daar willen we ons op richten de komende 4 jaar, dat we regelgeving maken die ook bestendig is, waar je wat mee kunt, waarvan ook een bedrijf kan zeggen, nou, daar weten we in ieder geval wat we moeten doen en de investeringen die we moeten doen, die kunnen we ook terugverdienen. En dat is best een punt, dat zal voor ons ook spelen bijvoorbeeld bij Maastricht-Aken Airport. Wij hebben gezegd van nou, we vinden een regionaal vliegveld, dat vinden we voor Limburg best belangrijk. Maar hoe definieer je dan nu goed dat het een regionaal vliegveld is? Hoe definieer je dan dat je op een punt terechtkomt dat het economisch kan draaien? Want het moet niet zo zijn dat wij jarenlang daar geld bij leggen. Maar ook hoe wordt het geaccepteerd en hoe past het in de omgeving? En dat denk ik dat ook de uitdagingen zijn waar we de komende 4 jaar voor staan. En ik heb net al een paar punten genoemd over de RES en de PES. Goed, de Maastricht-Aken Airport zal er ook zo een zijn. De infrastructuur. Hè. Onlangs is nu gebleken dat we de weg tussen vanaf Echt tot Kerensheide mogen verbreden. De A2, best een groot probleem. Voor Midden-Limburg en ik denk ook voor Noord-Limburg de verbinding naar Eindhoven, ook een groot probleem. Een plek waar heel veel economische activiteit is die zijn uitstraling heeft naar Limburg. En ja, dan moeten we maatregelen nemen. En wanneer neem je nou de goede maatregelen? Korte termijn is natuurlijk de weg verbreden, maar lange termijn is het nadenken over goede vervoerssystemen. En dan denk ik dat ook het spoor best belangrijk is. Niet alleen de Maaslijn van Roermond naar Nijmegen, maar ook de verbinding Eindhoven-Venlo en daaraan gekoppeld het achterland. Dus dat zijn toch wel een aantal uitdagingen waarvan we denken, nou, die moeten we de komende 4 jaar goed in ieder geval alvast aanvliegen om ervoor te zorgen dat het op een goede manier toekomstbestendig gerealiseerd wordt. Het is een helder overzicht wat de provincie ook allemaal doet voor de mensen die denken van, ja, wat is dat eigenlijk precies, wat doen zij? Hierdoor wordt het ook een stukje duidelijk. Ik merk ook wel een overeenkomst dat ik denk, aan de ene kant wordt natuurlijk gedacht minder dieren, aan de andere kant is er ook wel begrip voor wat de boeren allemaal meemaken met de regelgeving. Dat er ook iets samen opgepakt moet worden. Ik zie u niet meteen knikken, mevrouw Pleskeunis. Nou ja, minder dieren, dat zal de uitkomst moeten zijn. Als je kijkt dat het allemaal leefmateriaal, als je lokaal gaat telen, dan lokaal gaat produceren, dan kunnen boeren ook een betere prijs krijgen voor een product. Maar dat is gewoon niet eerlijk, voor de boeren ook niet, om alleen maar stikstof aan te pakken, terwijl je weet dat er nog andere zaken aankomen. We hebben dat verlies aan biodiversiteit, die slechte luchtkwaliteit. In Nederweert bijvoorbeeld worden de Europese normen al meer dan 8 jaar overschreden. Klimaat, dus er moet nog veel in komen. Er is nog veel werk aan de winkel. Ik wil jullie bedanken voor even een kleine terugblik
over het jaar 2019. Blijf vooral zitten, want er komen straks hele interessante gasten. Maar wij gaan even kijken naar Inigo, want die is naar Kranendonk afgereisd. En daar is op dit moment de burgemeester Roland van Kessel. En die was vroeger de wethouder in Pelemaas. We gaan eens kijken hoe het hem bevalt. Hij zit daar ook in een kasteeltje, had ik begrepen. Roland van Kessel was jarenlang politiek actief in de gemeente Kessel en later Pelemaas als wethouder. Inmiddels is hij al een jaar burgemeester van de gemeente Kranendonk. En ik ben benieuwd hoe het met hem gaat. Hier zit hij, in deze kamer, als het goed is, de burgemeester. Meneer van Kessel. Goedemorgen. Goedemorgen. Hoi. Hoi, goeiedag. Leuk je te ontmoeten. Ja, Lang geleden, een jaartje geleden. een jaar geleden inderdaad. Ja. 1 jaar burgemeester, hoe bevalt dat nou? Wat is nou eigenlijk het grote verschil met het functie als wethouder in Pelemaas? Ja, nou op de eerste plaats, het bevalt hartstikke goed. Ja, het verschil is de andere rol die je natuurlijk hebt. Hè? Wethouder veel meer inhoudelijk en op de portefeuille. En als burgemeester boven de partijen en ja, meer beschouwend kijken hoe het gaat. En dat ligt u wel? Het bevalt uitstekend, moet ik zeggen. Ja, het bevalt me heel erg goed. Ligt me ook goed. Ja, ik vind het leuk om te doen. Ja. Wat zijn de reacties tot nu toe op uw rol hier in Kranendonk na 1 jaar? Ja, nou de reacties zijn goed. Hè? Ik heb natuurlijk ook veelvuldig contact met de raad en met de inwoners. En ja, dat gaat eigenlijk wel goed. Dus dat spreekt ook naar elkaar toe uit. Hè? Ik vind ook dat hier de raad goed functioneert. Dus we werken daar vooral, we trekken samen daaraan op. Met de inwoners bezoek ik natuurlijk heel veel evenementen en allerlei bijeenkomsten die georganiseerd worden. Dus ik probeer ook daar te luisteren en te horen wat er speelt in deze gemeente. Wat speelt er zoal in deze gemeente aan politiek gevoelige onderwerpen? Nou ja, politiek gevoelige onderwerpen zit natuurlijk met name in ons AZC. Hè. En daar is ook landelijk natuurlijk heel veel gedoe over. En we hebben nu eenmaal de tweede grootste van dit land. Dus daar ben ik veelvuldig mee bezig. Dus dat is voor mij in ieder geval in het kader van de openbare orde. En veiligheid is dat wel het grootste onderwerp waar ik dagelijks mee bezig ben. Ja, want er is zoveel gedoe dan met de openbare orde en veiligheid als het gaat over de asielzoekers die in het centrum zitten? Nou, niet op het centrum echt, maar de inwoners van met name de kern Maarhezen ervaren wel overlast van met name asielzoekers die wij noemen uit veilige landen komen. Dus de mensen die geen uitzicht hebben op asiel, die daar wel voor winkeldiefstal, intimidatie, dus wel wat problemen veroorzaken. En daarvoor zijn wij ook tot aan de minister of de staatssecretaris die de volgende week op bezoek komt mee bezig om te kijken wat we daarin kunnen doen. En qua locaties hier in de gemeente, we hebben natuurlijk in Pelemaas een aantal pareltjes, onder andere de Keverberg, het kasteel. Ik zag het al hangen in uw kantoor. Wat heeft de gemeente Kranendonk nou allemaal te bieden eigenlijk? Nou ja, de gemeente Kranendonk heeft ook weliswaar een andersoortig kasteel, maar heeft ook, ze noemen het ook het kasteeltje. Daar zouden we nog even naartoe kunnen gaan om dat te kunnen laten zien. Het is feitelijk het oude gemeentehuis van Maarhezen, waarin vroeger Soerendonk en Sterksel onder vielen. Hele mooie plek, de Baronie noemen ze dat, waarin ook een hele mooie ontwikkeling plaats gaat vinden. En ja, op zich, iedereen is trots dat we een vliegveld natuurlijk hebben. Ook een veelbezochte locatie hier. En we hebben natuurlijk de Kempen en de Grote Heide, 2 ontzettend mooie en hele grote natuurgebieden, waarin heel veel gebruik gemaakt wordt door wandelaars en liefhebbers van de natuur om hier te vertoeven. Okay, laten we maar eens naar het kasteeltje gaan dan. Het heeft wel de allures van een kasteeltje inderdaad. Ja, inderdaad. Ze noemen het ook het kasteeltje. Het is het oude gemeentehuis van Maarhezen, waarin vroeger Maarhezen, Soerendonk en Sterksel als eigenstandige gemeente was dit het gemeentehuis. En ja, het is een prachtige locatie en
in de volksmond het kasteeltje genoemd. Dus ik vind het ook wel leuk dat ik vanuit de Keverberg dan toch nog een kasteeltje heb. Ja, waar wordt het nou voor gebruikt eigenlijk? Nou, het wordt gebruikt voor ontvangsten. Zoals volgende week als de staatssecretaris bijvoorbeeld komt om hier te ontvangen. Het wordt gebruikt als trouwlocatie. En er zijn enkele ruimtes nog die wij ook als gemeente vaker gebruiken voor gesprekken. Okay. Welk kasteeltje is nou eigenlijk mooier? Keverberg of dit kasteeltje? Nou, ik zou eigenlijk zeggen, ja, het antwoord weet je natuurlijk al, je kunt het niet met elkaar vergelijken. Ja, maar goed. Dat is wel een heel politiek correct antwoord. Dat bedoel ik. Nee, die kun je niet met vergelijken met elkaar. Keverberg is een hele andere opzet dan dit kasteeltje. Ja. Dus. En de Keverberg is geen trouwzaal, maar die is hier wel. Die is hier wel. Nou, de Keverberg heeft ook een trouwzaal, hè. Daar kun je ook trouwen. Als je sec naar de zaal kijkt, vind ik deze ambiance wel mooier. Ja. Het is echt een traditioneel kasteeltje. Ja. De Keverberg is natuurlijk heel modern met glas. Klopt. Ja, nee, dit is heel traditioneel natuurlijk. Maar voor trouwerijen wordt het vaak wel, niet alleen de mensen hier in Kranendonk, maar ook van buiten Kranendonk kiezen dit kasteeltje om te trouwen. Ja. Als we nou even vooruitblikken, hè, want u hebt al verteld, het bevalt goed. Ja. Het nieuwe jaar staat voor de deur. Wat zijn nou de plannen? Nou ja, met name hier zijn hele grootste plannen, hè? De baronie zoals we dat noemen. Dus hier zijn plannen om toch qua duurzaamheid hier een aantal bedrijven te laten landen. Is die nou nog een mooie wens voor de inwoners van Pelemaas in 2020? Ja, nou, dezelfde wens die ik hier uitspreek en die ik iedereen gun. En dat is dat ze vooral in gezondheid kunnen leven. Want dat is het allerbelangrijkste bezit volgens mij wat je hebt. En dat iedereen gewoon een fantastisch 2020 krijgt. Mooi, dank u wel. Graag gedaan. Ja, dat was een bijdrage van Inigo Beker over Roland van Kessel. En die had zijn eigen kasteeltje. Hoe kijkt u hiernaar? Mist u wel een klein beetje? Nou ja, zeker. We zijn natuurlijk samen na de verkiezingen in die nieuwe periode begonnen. En hij heeft een hele mooie stap gemaakt. Het past ook helemaal bij hem. En als ik hem zo zie, dan denk ik, nou, hij zit gewoon lekker in zijn vel. En hij heeft ook een heel mooi kasteeltje. Maar deze vind ik toch nog net iets mooier, hoor. Dus, ja. Ja. Maar het zal me niet verbazen als meneer Van Kessel ooit een keer burgemeester van deze gemeente... Je weet het niet, hè? Je kan niet in de toekomst kijken. Wat zou hij dan zeggen? Wat zou hij dan het mooiste vinden? Ik denk ook weer, hij komt natuurlijk hier uit Kessel. En dit is natuurlijk een fantastisch mooie... Ja, met zo'n naam moet je eigenlijk weer terug. Ja, dat is. Dus, ja. Maar daar heb je voor gekozen. En daar moet je niet voor zeuren. Als je wil verhuizen, moet je verhuizen. En dan moet je vooral je lekker thuis voelen daar waar je moet gaan wonen. Ja. Maar ik zie gewoon dat goed komt. En ik ga hem binnenkort weer eens even opzoeken. Dus dan praten we even bij. In de tussentijd zit er een oude bekende tegenover u. Zeker, ja. En ik heb begrepen dat ik ooit een keer ingevallen heb bij Aardrijkskunde. Dat zei je er net even tijdens het filmpje. Zeg daar maar niets over alsjeblieft. Hè, hoe dat is verlopen. Maar ik zie een prachtig lintje op Jan Borst prijken. Vertel even aan de kijkers waarom je dat hebt gekregen. Ik ben begin van het jaar, of vorig jaar misschien zelfs nog, ben ik eerst naar de gemeenteraad geweest. Daar heb ik een klein beetje verteld over dat ik niet wou dat er gediscrimineerd werd. Vooral bij voetbalwedstrijden zat toen nog mijn focus op. Toen begon het alleen met homo's, alleen hij is uiteindelijk toch uitgebreid ook naar andere dingen. Ja, we gaan even kijken naar een filmpje. Misschien wordt het dan nog duidelijker. Kilian Swinkels ontving in november het jeugdlintje voor zijn inzet voor de samenleving, waarin iedereen meetelt, ongeacht culturele achtergrond. Hij introduceerde het regenboogbandje in het voetbal en heeft een actieve rol bij de Sunny Community. Vorig jaar keek ik dus een wedstrijd Duitsland tegen Nederland, toen school ze met homo's. En toen ben ik hier naar de gemeenteraad gegaan. En naar de KNVB en naar VVV, omdat ik het niet vond kunnen dat er gescholden en gediscrimineerd wordt. Ja, fantastisch, Kilian. Hoe komt het dat jij daar zo betrokken bij bent? Ja, ik vond het gewoon toen echt niet kunnen bij Duitsland-Nederland. Ja, ik keek er vroeger ook wel naar, alleen toen merkte ik dat niet. Nee, maar de meeste kijkers die denken dan, ja, ik zie dat, ik heb daar een mening over, maar ik doe helemaal niets. Maar jij denkt, ik ga hier iets mee doen. Ja. En wie heeft jou dan een beetje aangestuurd of is dat volledig van jezelf uitgekomen? Nou, ik ben een klein beetje begonnen. Ik had die wedstrijd wel gezien. Alleen toen het hele punt was, ik dacht, nou, ik zou wel mee beginnen. Alleen toen heeft mijn vader me een klein beetje nog het extra steuntje gegeven. Ja, hoe deed hij dat?
Een klein beetje aanmoedigen en ideeën bedenken om te beginnen. Ja. En toen ben je naar de gemeenteraad gegaan? Nou, ik ben eerst naar Amnesty International gegaan, naar het schrijfmarathon. Toen heb ik burgemeester Wilma daar gezien. En toen hebben we dat afgesproken dat we dan in december naar de gemeenteraad zou gaan. Ja. Je bent wel iemand die dan kordaat aanpakt, hè? Mhm. Je wacht niet af. Hoe ging die toen naar u toe? Nou, we kwamen daar met elkaar in gesprek en toen kwam zijn idee naar boven. Nou, en toen vond ik het zo bijzonder. Dan denk ik, zo'n jonge man die daar zo mee bezig is. En het is natuurlijk ook... Het mag ook niet vanzelfsprekend worden, hè? Dat gelden en dat gedoe op die velden. En toen dacht ik, nou, als zo'n jonge man zich daar al druk over gaat maken en die wil daar in ieder geval wat over kwijt. Toen heb ik gezegd, nou, dan nodig ik je uit, dan kom je spreken in de gemeenteraad. De gemeenteraad vond het fantastisch. Nou ja, en zo is het eigenlijk gaan lopen. En toen heb ik vorig jaar nog een brief gestuurd. Ja, dit jaar nog, hè, want we zitten natuurlijk nog net op de scheiding van het oude en het nieuwe jaar, naar de KNVB. En toen heb ik gezegd hoe bijzonder die is. En de KNVB heeft hem ook nog uitgenodigd. En hij is eigenlijk overal al uitgenodigd geweest om bij wedstrijden aanwezig te zijn. Dus het is gewoon al een bekende Nederlander geworden. Ja. Ja. En dan hou je een toespraak in de gemeenteraad. Maar ik zou dan heel erg zenuwachtig zijn. Oh, ik was ook zenuwachtig, hoor. Ja? Boven zag je me niet trillen, maar onder zaten mijn benen helemaal los te gaan. Ja? En hoe hield je je zenuwen in bedwang? Dacht je dan, oh, gaat het maar goed? Nee, ik hield me alleen gericht op papiertje. Ja. En wat ging het goed? Nou, dat is ook heel knap als je voor het eerst voor zo'n microfoon staat in een spreekstoel en je hebt een volle zaal en je moet daar zo gaan staan. Maar het was in ieder geval niet te zien, maar later zei hij wel dat hij stond te bibberen. Maar we hebben het niet gezien, hij heeft het echt heel goed gedaan. Ja. Zie je hem nou later een keer in die gemeenteraad zitten? Als hij zo sociaal betrokken is... Ja, dat zou natuurlijk wel van belang zijn dat er ook weer een jongere generatie komt. En nou, ik denk dat hij daar best wel over na gaat denken, dat weet ik zeker. En we hebben inmiddels natuurlijk de jeugdgemeenteraad afgelopen jaar opgericht. Ja. En het zou mooi zijn als daar ook nog een laag bovenop komt. Dat zijn dan de jongeren zeg maar, van de leeftijd tussen 12 en 16. Om in ieder geval ook hun ideeën kenbaar te maken. Ik ben even nieuwsgierig. Zie je dat zitten? Wat ben je later worden? Ik wil eigenlijk later ook in de politiek vooral komen. Ja. En welke politicus spreekt jou dan het meeste aan? Dat zou ik even niet weten. Nee? Welke partij spreekt jou het meeste aan? Nou, hoor je GroenLinks zeggen? Partij voor de Dieren, VVD? Ik denk toch dat ik een paar voorkeur heb. Alleen ik zou het nu nog niet helemaal weten, want ik ben ook nog pas 12. Hè? Ja, dat klopt. Je bent pas 12, dus je hebt nog even de tijd. 6 jaar. Ja. Eerst die gemeenteraad voor die kinderen in. Burgemeester worden. Burgemeester worden. Ik denk dat dan een stapje daarna is. Daarna. Ja, we zitten gewoon al iets uit te pluizen hoe het verder gaat. Hey, en dan heb je zo'n lintje, hè? Dan kom je overal binnen. Heel bijzonder ook, als je steeds dan ook geëerd wordt en overal uitgenodigd wordt. Ja, want zo werkt het. Nu zit je weer hier. Dat lintje, moet je dat teruggeven? Want bij lintjes moet je die vaak teruggeven als je overleden bent. Ja, maar hier staat ook de naam, dus dat zou moeilijk gaan. Ja, dat heb je snel erin laten graveren. Zo van, dan kan het niet meer terug. Nee, wij doen altijd de naam erin van degene die het lintje wint. En nou, het was gewoon ook heel erg verdiend. Het is altijd moeilijk, hè, want je krijgt natuurlijk een aantal nominaties. Maar de wijze waarop hij al lokaal, regionaal en zelfs landelijk bezig is... ja, heeft hij dat kinderlintje wel dik en dwars en dubbel verdiend. Dat kunnen we wel zeggen. En daar is hij ook trots op. Maar hij zit er ook heel bescheiden bij. En dat is ook heel belangrijk. Ja, ik ben wel heel erg nieuwsgierig. Even naar de bisschop. Dit is fantastisch, zo'n voorbeeld. Ja, zeker. Hè? Ja, zeker. Zo zouden ze allemaal moeten zijn. Sociaal bewogen, meteen actie ondernemen. Ja, maar niet iedereen is hetzelfde. Maar dat is een mooi voorbeeld. Mooi om je verhaal te horen. Dus je krijgt ook nog lovende woorden van de bisschop. Ja, 2019 was, je kijkt me aan van hou alsjeblieft op. Wat wordt 2020 voor een jaar voor jou? Ik wil vooral eigenlijk een stap vooruit zetten. En niet alleen met VVV. VVV vond ik al een hele grote stap. Ja. En nu wil ik eigenlijk bijvoorbeeld Fortuna of zo gaan. Vind jij dus Fortuna een hogere stap dan VVV? Nee. Nee, gewoon nog een stap, stap erbij doen. Niet op 1 been staan, maar op 2 benen. En hoe bedoel je dat precies? VVV is 1 club. Als ik 2 clubs pak, was het toch uitgebreider. Ja, oké. Je gaat je blikveld verruimen. Zo. Hartstikke goed. Dat is een goed voornemen. We zijn bijzonder blij dat jij hier even aan tafel schuift.
Er zijn meer mensen in de gemeente Peel-en-Maas die goede voornemens hebben. Daar gaan we zo meteen even naar kijken. En wat vind je trouwens van Zwarte Piet? Want die komt wel in het filmpje terug. Van Zwarte Piet, ik vind het een klein beetje raar, want het is een klein beetje traditioneel. Ze mogen hier gerust komen, ik vind dat helemaal goed. Ja. Alleen ik vind niet dat ze al onze tradities mogen wegnemen. Zo. Oké, en wie bedoel je dan dat ze wegnemen, die tradities? Ja, vooral eigenlijk toen, van tevoren was er niet zoveel gezeik over, alleen toen... En op een gegeven moment ontstaat dat in de samenleving. Ik denk, jongens, en ik weet ook een klein beetje waarom. Dus ze vonden het een klein beetje aansprekelijk op hun. Ja. Oké. Ja, nou, dat is misschien weer een leuke discussie waard voor de volgende keer. Zeker. Want misschien volgend jaar Goedveegpiet, dat moet nog even besloten worden. Ik zie niet meteen een ja-knik. Maar we zien ze wel in dit filmpje terugkomen. Ze hebben allerlei goede voornemens voor het komende jaar. Het is eind december en dus dachten we bij Omroep PNM, laten we eens terugblikken op 2019 en vooruitblikken op het nieuwe jaar. Zijn er goede voornemens of misschien niet? En hoe worden de kerken weer gevuld? Dat hebben we hier de mensen in Peel-en-Maas gevraagd. Het ultieme hoogtepunt was het ontmoeten van mijn vriend Maurice. Goeie vraag. Ik zou het eigenlijk niet weten. Een prima jaar gehad eigenlijk. Ja, niks op aan te merken. Gewoon rustig. Ja, er zijn eigenlijk best wel veel, want ja, het gaat ons goed, dus wat willen we nog meer? Dat is in ieder geval prettig om te horen. Zijn er goede voornemens voor 2020? Nee, want ik vind dat het allemaal lekker loopt, dus waarom zou ik dan iets veranderen? Vakantie, altijd vakantie. Vakanties zijn lekker, hè? Altijd. Ik ben gestopt met mijn huidige baan, of mijn oude baan, en ik heb iets nieuws. Wel iets leuks? Ja. Ik was de wijkagent van Panningen, Helde, Kessel, Kesselijk. En ik ben sinds heel kort ben ik gestopt. Dus. Ik ga aan de slag bij mijn man in Roermond in de horeca. Ik krijg blackout. Maakt niet uit. Ja. Een hoogtepunt uit 2019. Een nieuwe dag? Ja, met mijn moeder ben ik op vakantie geweest. Voor het eerst. Voor het eerst zelf? Ja. Goede eerste ervaring? Ja, dat was het. Dus we gaan het volgend jaar weer doen. Oké. Zijn er ook nog dieptepunten uit het afgelopen jaar voorbij gekomen? Ja, de vakantie was voorbij. Ja, dat zijn altijd jammer na een leuke vakantie natuurlijk. Ja, dat klopt. Dus... Dieptepunten, waren die er ook? Die waren er ook genoeg. Die zijn er altijd in ieders leven, denk ik. Ja. Zolang je niet te boven komt, hoef je daar niet te lang bij stil te staan, vind ik altijd. Dat dieptepunt was toen jij even het dak viel met allemaal die zonnepanelen. Ja, dat is echt een dieptepunt geweest. Die zijn glad natuurlijk. Ja. Spiegelglad. En in het donker zie je ze niet. Dat is echt niks waard. Nee. Helemaal niks. Nee. Dus ja, dat was wel diep genoeg, hè? Ja. Ze viel ook helemaal naar beneden. Dus, ik viel ook heel diep. Ja, dat klopt. Ja, ik had wel een dieptepunt noemen helaas. Dat is dat mijn schoondochter kanker heeft gekregen. En ze is heel jong, had een kindje van een paar weken. Dus dat was voor ons een heel trieste... Ja, daarom zijn wij blij als dit jaar om is. Maar het gaat gelukkig wat beter. Ja. Heeft u goede voornemens voor 2020? Of heeft u iets wat u in 2020 anders zou willen? Ja, iets aan de verwarming doen. Dus dat we minder gasverbruik hebben voor het milieu. Goede voornemens, hebben jullie die ook voor 2020 of doen jullie daar niet aan? Minder pepernoten eten. Toch? Nou, chocoladeletters die gaan ook te hard, hoor. Ja, maar dat doen we volgend jaar dan. Oh ja, dat is goed. Dit jaar de pepernoten. Niet alles tegelijk, hè? Nee, dat wordt te veel. Gewoon jezelf zijn. Gewoon jezelf zijn. Dat is het allerbeste. Daar bereik je het meeste mee. Ja. Heeft u nog goede voornemens voor 2020 of gewoon weer op vakantie gaan? Weer op vakantie gaan en gewoon alle goede voornemens de deur uit. Ja, ik hoop de goede voornemens dat we gewoon een beter jaar krijgen. Maar dat hopen we wel dat ons dat gaat lukken. Het ziet er in ieder geval beter uit allemaal. Ja, we blikken terug op het jaar 2019. Dat was natuurlijk ook een bijzonder jaar voor Peelpush. Aan tafel zitten Joost Volmer, Daphne Verstappen en Wil van Oosteren. Welkom allemaal van Peelpush. Ik moet even zeggen, ik dacht die naam komt bekend voor, maar dat is ook wel vrij logisch. Want u was vroeger profvoetballer, hè? Ja, zeg maar jij hoor. Oh, jij was profvoetballer vroeger? Ja, ik heb 18 jaar lang eigenlijk van mijn hobby mijn beroep mogen maken. Hè. Dus, ja. Een gelukkig mens geweest daarin. Maar nu eigenlijk uiteindelijk toch in een hele andere sport beland. Door mijn dochters. Hè. Ik heb 3 dochters. En er zat geen voetbalster bij. Dus
ja, toen kwam ik in één keer in de sporthal terecht. Maar ik moet zeggen, ja, ik zit er nu inmiddels een aantal jaren en ik heb het voetbal eigenlijk een beetje naar links geschoven. En, dat is wel lekker hè, volleybal, als het koud is het binnen. Ja, met deze temperatuur zo is het altijd heerlijk om gewoon lekker in die hal te zijn. Ja. In de zomer daarentegen, of als het mooie weer is het weer iets andersom. Maar nee, het is hartstikke leuk. Ja, welke rol heeft u precies binnen de vereniging? Nou, momenteel ben ik trainer-coach van Dames 4. Dus ik heb eigenlijk jarenlang, toen de kinderen nog kleiner waren, heb ik de kinderen begeleid, gecoacht. Maar die kwamen op een gegeven moment op de leeftijd dat ze eigenlijk ook iets te goed voor mij werden in ieder geval. Ik had er zelf niet meer zoveel verstand van. En toen dacht ik van, ja, toen ga ik gewoon iets anders doen binnen de club. Ja. En toen werd ik gevraagd bij Dames 4 om daar te coachen. Dus ik heb nu niks meer met mijn eigen dochters te maken of met mijn eigen kinderen. En het bevalt me hartstikke goed. Ik vind het hartstikke leuk. En ik ben wat dat betreft nog een beetje in de leren om het volleybal nog een beetje te leren qua tactiek en noem maar op. Dus, zie Daphne knikken. Ooit is hij jouw trainer geweest of niet? Nee. Welke rol heb jij binnen de vereniging? Ik speel zelf bij Dames 6 bij Peel Push. En daarnaast, naast mijn eigen volleybal, hou ik me bezig met de opleiding van de jeugd. Oké, de opleiding van de jeugd. Ja. Want Peel Push is een vereniging die dit jaar 50 jaar bestaan heeft gevierd. Ja, geweldig. Ja, geweldig. Is het ook een vereniging waarbij in het eerste heel veel spelers uit de jeugd komen? Nee, helaas nog niet. Ik hoop over een aantal jaren dat er toch een paar meisjes in Dames 1 spelen. Zit er wel iemand van mij al in het eerste? Nee, bij Dames 1 niet. Bij Heren 1 zitten er wel 2. Ja. En ze spelen eredivisie. Daar is een voorzitter natuurlijk heel content mee. Absoluut. Ik had even op de ranglijst gekeken. Ze hebben het niet makkelijk. Nee, ze hebben het niet gemakkelijk, maar is goed. We zijn gepromoveerd naar de Eredivisie, dus dan moet je je plek weer verwerven. Ja. En ze zijn aanvankelijk wel goed van start gegaan, maar het is een klus. Het wordt nog een zware dobber dit seizoen. Ja, dat zeker. Het is een flinke uitdaging voor het begeleidingsteam en voor het team zelf om zich te handhaven in de Eredivisie deze keer, ja. We gaan even kijken, want ze zijn inderdaad gepromoveerd. En dat hebben we natuurlijk op beeld staan. Met het commentaar van, ja, hoe kan het ook anders, Jo Gielen. Ja. Lieke Oeme en Suzanne Cartier waren het die het blok plaatsen. En het kampioenschap is binnen. Peel Push terug naar de Eredivisie. 2 sets achterin winnen tegen Utrecht, die er in ieder geval 3 moesten winnen. En dan zou Peel Push er maar 1 mogen winnen maximaal. Maar door zoiets lukt Peel Push het niet komen. Je ziet het, iedereen op het veld en het publiek bedanken en zelf feest vieren. Het kampioenschap is binnen in de topdivisie. En Peel Push dames promoveert terug naar 1 jaar afwezigheid naar de Eredivisie. En door maar hopen dat ze het volgend jaar... Ja, wat verklaart nu het succes van Peel Push? Het succes van Peel Push is, ik denk, de basis ligt bij het feit dat er bijna 10 jaar geleden al een volleybalschool is opgestart. Die volleybalschool is eigenlijk een talentenontwikkeling waarbij kinderen die getalenteerd zijn uit de hele regio, echt Zuidoost-Brabant, Limburg, aanvullende training krijgen naast de club waar ze zelf spelen, aanvullende training krijgen en... dat is toch het broeinest voor de talenten. En je ziet het dus ook, het is inderdaad zo dat op dit moment geen Mijlse dames in de ene spelen, maar het merendeel wat in het dames 1 team speelt, is wel opgeleid bij Peel Push. Ja. Is opgeleid bij de volleybalschool. En je ziet ook in den landen en zelfs internationaal speelsters die bij de volleybalschool zijn opgeleid en een rol zich verder ontwikkeld hebben internationaal en nationaal. Ja. Dus de kracht is voor het topvolleybal is de volleybalschool. Ja. En die draait fantastisch. En is het ook een brede vereniging met heel veel mensen die allemaal meedoen, vrijwilliger zijn? Natuurlijk, het is begonnen en dat is het nog steeds. Breedte sport, dat zijn de grootste aantallen teams en dat is de kracht. Maar het is de totale kracht van de vereniging is de combinatie van talentontwikkeling, breedte sport en topsport. Ja. Talentontwikkeling, die doorgroeit, die zich ook verder een leven lang kan blijven spelen. Hè? Dat zie je ook in de leeftijden in de breedte sport. Maar voor degenen die ambitie hebben,
En talenten hebben, zijn er ook mogelijkheden. Zowel bij de dames, maar ook bij de heren. Ja, maar ik ben even nieuwsgierig. Je hebt geproefd aan het betaald voetbal. Dat is ook een professionele sport. Zie je overeenkomsten, verschillen? Ja, nou ja, de grootste verschillen zijn dan gewoon puur het geld. Zie je, als je gewoon puur in het voetbal... waar je, ja, soms wel, inderdaad. Ja. Hè. De bedragen, daar gaat gewoon nergens meer over. Maar zie je, volleybal is wat dat betreft, en zo heb je nog wel meerdere sporten, die ook gewoon nog veel meer draait om echt het alles te veroveren hebben, zonder dat je daar iets voor terugkrijgt in de vorm van geld. Hè. Ik bedoel, je krijgt er andere dingen voor terug. Dat zie je natuurlijk, het is een veel hogere opgave om voor volleybal in de eredivisie te moeten spelen. Waar je eigenlijk geen stuiver voor krijgt. En je hebt nog je school ernaast of een baan ernaast. Ja. Zie je in het voetbal wat ik mee heb gemaakt. En daar ben ik heel gelukkig mee dat ik het mee heb gemaakt. Maar ik bedoel, ik kon gewoon alles in staat stellen om gewoon te voetballen. En ik kreeg daar ook gewoon een goede boterham voor. Ja. En alleen ja, zo is het nu eenmaal. En dat zal ook altijd zo blijven. Maar daarvoor krijg je wel veel meer respect voor het spel van, in dit geval het volleybal. Hè. Dat jongens en meisjes er heel veel voor over hebben. Zeker als je naar topsport kijkt. Ja. Hè, om er alles voor over te hebben om dat te halen. En dan gaat het gewoon puur om het willen winnen en het hoogst mogelijke willen halen. Ja. Dat vind ik wel heel erg mooi. Ja, Daphne, eigenlijk verdienen jullie dus veel meer, hè? Wat jullie allemaal doen. Ja. Toch? Ja, klopt. Maar ik vind de eer ook heel belangrijk. Ja. En jullie zeggen, het is een bloeiende vereniging. Je hebt het groots gevierd? Ja, we hebben het al goed gevierd, ja. We zijn afgetrapt in het begin van het jaar met jubileumbijeenkomst. Op het toernooi hebben we een receptie gehad en we hebben een fantastische reunie gehad in november. Waarin we heel veel oud-spelers en speelsters terugzagen in de sporthal. En dat is hartverwarmend om dat mee te maken. Ja. En dan heb je natuurlijk verenigingen hier in de gemeente Pelemaas. Dat zijn eigenlijk de ambassadeurs van de topsport, maar ook van de breedte sport, begrijp ik. Daar hoort Peelpoes absoluut bij. Of niet, burgemeester? Ja, absoluut. Als ik zie welke prestaties ze geleverd hebben de afgelopen jaren en afgelopen jaar ook weer. Ja. En als ik dan hoor de talenten die nu inderdaad alweer deelnemer zijn aan de klasse, zeg maar, hun eigen opleidingsinstituut. Ja, er is maar weinig weggelegd in Nederland. En de wijze waarop dat vormgegeven wordt met heel veel enthousiaste mensen. Mensen ook met gevoel van hoe ga ik ervoor zorgen dat dat hoge niveau toch bereikt wordt. Want dan kun je ook wat meer laten zien. Maar in alle klassen zie je ook heel veel jong talent opploppen. En ik ben er vast van overtuigd dat dat ook dadelijk een keer in het eerste gaat komen. Zetten jullie eigenlijk mij al gewoon op de kaart met Peelpoes? Is Peelpoes echt het paradepaard? Kijk, Bevo heeft Eeringen, Panningen, dat is heel bekend in Nederland. Is Peelpoes een begrip wat mij al op de kaart zet? In de volleybalwereld zeker. Hè? We spelen eredivisie. Ik kom zelf uit regelmatig bij de bond op eredivisie overleggen en zo. En ik ben er trots op te kunnen ervaren hoe er toch wel met veel respect naar Peelpoes en met zo'n club in zo'n klein dorpje wordt gekeken. Ja. Het zijn echt de pareltjes in de gemeente Pelemaas. We hebben er nog veel mee. Ik wil jullie bedanken voor de komst hier. Jullie zijn de ploeg, de vereniging van de maand. Maar we hebben nog meer pareltjes in onze gemeente die het grenzeloos goed doen. We gaan bijvoorbeeld op bezoek bij Sanne Samina Hansen en bij Merel Koolman. En die timmeren behoorlijk aan de weg. En die zijn al bekend in heel Nederland. Kijk maar even. Ja, u herkent het vast en zeker al. De Brine-Oorbrug. We zijn in Rotterdam en dan zult u zich afvragen waarom in Rotterdam als we het jaaroverzicht van Pelemaas hebben. Nou, niet omdat Rotterdam het Songfestival mag organiseren en net voor de neus wegkaapte van Maastricht, maar gewoon omdat dit een prachtige plek is om eventjes terug te blikken op het jaar. En daar komt Sanne Samina Hansen ook in voor, een actrice die hier is komen wonen uit Kessel-Eik. Maar ook omdat daar de Euromast is. En wat is er dan mooier dan dat op de skyline te hebben? We kijken naar de hoogtepunten van het jaar 2019. Ja, daar zitten we dan. Sanne Samina Hansen uit Kessel-Eik. Ik denk ik ga op bezoek bij jou thuis. Maar wat is het hier gezellig? Waar zijn we nu? We zijn in Rotterdam, in een anti-kraakhuis. En we zitten dus, sorry dat ik je onderbrak, op een kale matras. Ja. Want we zijn nog aan het klussen hier, dus het is nog niet klaar. Ja.
En wat was het een jaar voor jou? Ja, dat was een leuk jaar, ja. We gaan meteen naar het hoogtepunt. Tenminste, ik denk dat het... Ik weet niet of... Nou ja, jouw hoogtepunt wil ik dan eigenlijk benoemen. Want ik denk bij mezelf, ik zit naar De Wereld Draait Door te kijken. Oh, ja. Ik zie Jeroen Krabbe, ik zie Theo Maassen. En ik zie op een gegeven moment op de hoek van de tafel Sanne. En ik denk bij mezelf, dit moet ik even volgen. Een film met zo'n cast, dan moet je toch even in je arm knijpen, denk ik. Dat was heel fijn, dat was heel leerzaam, ja. En ook fijne collega's om te leren kennen. Je doet als actrice vaak auditie en dan heb je iets wel of niet. En vaker niet natuurlijk, want ja, zo gaat dat dan. Ja. En dat is ook helemaal niet erg. Maar bij deze rol dacht ik gewoon, ja, ik moet het spelen. En toen had ik hem niet. En toen dacht ik, nou, ja, oké, dan is het niet. Maar toen was het dus nieuwe maan. En ik doe soms dan, maak een lijstje van de dingen die ik zou willen. Of die ik anders zou willen. Of waarvan ik denk, oh ja, daar moet je dan aandacht aan besteden. En toen, ik weet niet, er bleef zoiets hangen. En toen dacht ik, heb ik opgeschreven, als ik daar persoonlijk iets van zou kunnen leren van die rol. En als het voor mij voor mijzelf, zeg maar, iets toevoegt aan mijn leven, dan wil ik die rol alsnog krijgen. Terwijl ik eigenlijk dacht, ja, dat kan niet, want ik heb hem niet dus. Ja. En toen een maand later, toen belden ze nog eens, wil je nog eens auditie doen? Heb je alles? Ja. Doeg! Pa? Hoe erg is het? Erg. Waar is de wc? Grapje. Maar binnenkort weet ik het niet meer en sta ik in de plantenbak te pissen. Heb jij enig idee hoe kut dit voelt? Dat jullie zoiets groots en belangrijks wel weten en wij niet? Daar heeft ze wel een puntje, vind ik. Je moet niet meegaan in hun... In hun wat? In hun emoties? Ja, ik sta hier naast Blackbird, ja, het alter ego van Merel Koolman. Leuk dat je ons even te woord staat. Jij hebt op een gegeven moment de keuze ook gemaakt, ik ga mijn eigen liedjes maken. Heeft dat nog een lange tijd geduurd? Heel lang. Te lang? Ja, nou ja, te lang, daar geloof ik nooit zo in, want ja, daar heb je niks aan. Op mijn 27e ben ik naar Berlijn gegaan, heb ik een kamertje gehuurd voor een week. En dan had ik tegen mezelf gezegd van ik was 6 dagen weg, ik wil met 6 liedjes terugkomen. En dat is toen gelukt. Dat is heel ambitieus. Ja, dat klopt. Want dat red ik vaak nu niet eens meer. Dat soort. Maar kwam je er toen achter, ik kan het? Niet meteen, maar bij die 6 liedjes zaten Wicked Song, heb ik uitgebracht, de eerste single. Last in the Middle heb ik wel de coupletten herschreven, maar die was er ook. En een heel speciaal liedje, dat heet Wooden Chairs. En dat staat op mijn EP. Heb ik nooit uitgebracht als radiosingle, maar dat zijn 3 liedjes die ik toen heb geschreven. Dus een jaar later heb ik wel erkenning daarvoor gekregen, ja. Is het zo dat die film het hoogtepunt was? Of zeg je van nou, ik heb nog meer hoogtepunten meegemaakt dit jaar? Alleen maar. Ik heb heel veel leuke dingen. 2019 is echt een topjaar. Ja. Stond dat in de sterren of niet? Ja, nee, het wordt dan nog beter blijkbaar volgens de sterren. Maar het wordt nog beter? Ja, maar ik denk altijd, en mijn vriend die gaat waarschijnlijk nu lachen als hij dit hoort, maar ik denk altijd, ja, dit is zo vet. Ja, dit is zoiets vets komt nooit meer. Dus dan moet ik er echt van genieten, denk ik. Ja. Misschien heb ik hierna, komt er geen werk meer of zo. En dan daarna komt er iets en dan denk je weer, oh wow, wauw, want ik heb ook een serie mogen draaien over de KLM. Ja. En speelde ik de vrouw van Albert Plesman. En dat speelde in de jaren 20. Dus dat was ook super bijzonder. Want je bent ineens in een tijdperk waarin mijn oma nog niet geboren was. Dus dat vond ik ook wel een hoogtepunt of zo, om dat mee te maken. En dat was ook een hele mooie rol met een hele fijne regisseur. Dus. En het theaterstuk wat ik nu speel is ook een rol waarvan ik op de toneelschool droomde, als ik dat ooit mag spelen, dan nu speel ik dat. Dus ik denk eigenlijk elke ochtend denk ik zo, het is wel echt oké. We gaan naar 2020 en dat wordt het jaar dat jij je album uitbrengt. Want daar ben je bijzonder trots op. En wij volgen dat natuurlijk op de voet. Want dit wordt voor jou een spannend jaar. Ja, heel spannend. Ja, mijn debuutalbum komt uit. Dus dat is gewoon waanzinnig. Dat is een droom. En daar heb ik echt naartoe gewerkt. En mensen hebben ook gezegd, waarom een album? Je bent gewoon singles aan het droppen en het gaat toch goed? Maar
alle artiesten die ik vet vind, hebben albums. Dus ik wil het ook heel graag. En ik wil heel graag iedereen die naar een concert komt, wil ik graag echt iets kunnen meegeven. Het album komt in maart. En we gaan ook meteen op tour daarna. Dus daar heb ik gewoon ontzettend veel zin in. We gaan terug nu naar Kasteel de Keverberg. Want ik weet zeker dat de burgemeester, die mijn tafeldame is nu, vast en zeker wil vertellen wat ze van iemand vindt die dit allemaal bereikt. Oké. Ja, ze gaf er al aan wat de burgemeester ervan vond. Ik bedoel, ze staat in één keer in een bioscoopfilm, onvoorstelbaar. Ja, nou ja, dat is natuurlijk mooi om die verhalen te horen. Mensen met ambitie en die het gevoel hebben, ik wil dat bereiken. En als dat dan lukt, dat is natuurlijk fantastisch. En daar spat natuurlijk heel veel ambitie en doorzettingskracht van af. Want anders kun je dit ook niet bereiken. Dus ik hou wel van mensen die een stip hebben gezet op de horizon. Van daar wil ik naartoe. En als dat dan lukt, dan kan ik alleen maar trots zijn op de mensen waarbij. Ja, wat ik zelf heel bijzonder vond, sommigen die gaan zich helemaal oppimpen voordat ze dan op de televisie komen. Hè? Maar zij heeft zoiets, ja, kom maar. Ik zit net voor de eerste keer in een anti-kraakwoning. Ik ben gewoon zoals ik ben. Ja. Je filmt me maar en het maakt niet uit op een matras. En ik ben gewoon wie ik ben. Ja, ik denk dat authenticiteit het langste blijft ook. Als je dat loslaat, dan gaat het niet goed komen. Ja. Dus zeer verheugd, bisschop Harry Smeets, om u te mogen ontvangen hier in Kasteel de Keverberg. We zijn een jaartje verder, een jaartje bisschop. Ja. Hoe kijkt u terug? Ik kijk terug op een heel bewogen en een heel goed gevuld jaar. Met allerlei activiteiten van alles wat er gebeurd is, wat ik heb mogen meemaken en ook heb moeten doen aan stappen. Dus wat dat betreft is het een beetje een dubbel jaar geweest. Want aan de ene kant was er, dat werd me duidelijk meteen na mijn aantreden, was er wel op de bisschopkantoren zelf, was er wel een en ander wat moest gebeuren, financieel gezien. Moest daar een flinke reorganisatie zijn. En men had eigenlijk gewacht tot de nieuwe bisschop. Ja, en dat ben ik. Ja. Nou. Bent u daar goed ontvangen? Want het schijnt wel eens zo geweest te zijn dat er een bisschop was die maar 17 dagen bisschop werd. Oh ja, die hebben ze weggejaagd. Die werd wel ontvangen, maar die is inderdaad door de Fransen weggejaagd. Nee, ik ben met open armen ontvangen. Oh, gelukkig. En dat was het één deel van mijn werk. En het andere, nou dat is nog veel meer. Maar twee belangrijke hoofdpunten was aan de ene kant dus proberen te zien dat je binnen het bisdom links en rechts in de organisatie wat reorganiseert. Maar aan de andere kant, het bisdom is veel groter dan Roermond. Ik ben er nou ook weer uit weg, uit de stad. En ben ik een tour gaan maken langs alle 13 dekenaten, zo'n beetje de regio's. En een tour van 3 dagen. En ik had me dat, ik had gewoon royaal gezegd, ik kom 3 dagen. Vrijdag, zaterdag, zondag, van 9 tot 9... En de plaatselijke deken, hier is dat dan de graaf Woutering van Horst, die mag het programma invullen. Zo ben ik onder andere bij de dodenherdenking hier aanwezig geweest, bij de burgemeester ook. En daardoor krijg je een heel divers beeld, een heel goed beeld denk ik ook, van alles wat er leeft en van alles wat er is, van allerlei connecties die de kerk naar buiten heeft als het gaat om omgaan. Bijvoorbeeld ook met de gemeente of met andere instanties, maar ook naar binnen toe wat er aan kerkelijk leven is en groeit. We hebben zo eens wat mensen gevraagd, want het is natuurlijk algemeen bekend dat de kerken niet bepaald vollopen de laatste tijd. Hè. Nee. U heeft het zelf laatst een keer in beeld gezegd, bij L1 geloof ik, dat er genoeg priesters zijn die eventueel een opleiding willen volgen, maar dat er te weinig gelovigen zijn. Toen zijn we eens een rondje gaan maken. Wat zou nu de kerk kunnen doen om ze weer vol te krijgen? We vullen de kerken. Ben ik eens benieuwd. We zijn al jaren op zoek naar de oplossing. De kerken lopen leeg, er komen minder mensen naar de kerk. Hebt u een idee om dat probleem op te kunnen lossen? Ja, iets gezelliger maken in de kerk. In plaats van allemaal die serieuze messen en zo'n ding. Het is te saai eigenlijk. Ja, ik denk het wel. De kerken lopen leeg, er komen geen mensen meer. Heeft u een idee hoe dat opgelost zou kunnen worden? Ja, zou opgelost kunnen worden denk ik, door andere diensten te doen en de mensen meer toegankelijk te maken. Ook als er iemand begraven wordt, dat je meer mag en noem maar op. Ja, dan gaan ze ook meer naar de kerk toe, denk ik. Ik kom zelf uit Maassbree, dus dan merken we dat ook wel. Ja.
Jazeker, bijvoorbeeld met sportcentrums of zo. Ja, of expositieruimtes. Dat is ook leuk voor bepaalde mensen die dingen zelf maken en zo. Nee, ik heb geen idee. Ik denk dat het moeilijk is om de jeugd de kerk in te krijgen. Misschien ons uitnodigen om naar de kerk te komen. Pepernoten strooien. Bijvoorbeeld. Nodig ons eens uit en dan zullen we dat eens een beetje opvrolijken. Waarom zou je dat moeten oplossen? Nou ja, goed, de kerken moeten natuurlijk ook blijven bestaan. Dat weet ik niet. Nee, dat weet ik niet. Ja, waarom zou dat? Ja, dat hebben we zelf met z'n allen verzonnen. En daar kunnen we ook weer van afzien natuurlijk. Kussens op de banken. We waren er pas met Sinterklaas. Dat vond ik hier in de intocht in Panningen was in de kerk. Dat vind ik een goede combinatie. Ik ben er niet mee opgegroeid, maar ik heb een 6-jarige die het fantastisch vindt om naar de kerk te gaan. Dus ja, dat zul je zien, maar misschien draait het tij. En net sprak je iemand die zei al van, laat het maar lekker op zijn beloop gaan. We hebben het ooit zelf verzonnen, dus we kunnen er ook weer zo van afstappen. Ja. Kunt u zich daaraan vinden? Ja, dat kan ik me vinden. Ja. Okay. Hebt u enig idee waarom er geen mensen meer naar de kerk komen? Ja, enig idee. Ja, het is gewoon ouderwets als ze naar de kerk gaan. Ja, en ik vind, de ene mens is wat geloven als de andere. En ik vind voor mensen die daar steun in hebben, die moeten dat zeker doen. Maar ik zelf zie er niet zoveel in eigenlijk. Nee. Ja, minder nadrukkelijk één geloof, misschien wel meerdere. Oké. Ja, kort samengevat, gezelliger, warmer, niet zo'n saaie preken. Maar nu lijkt u mij een bisschop die echt wel toegankelijk is. Want er is al van u bekend dat u ooit Nederlands bent gaan studeren. Dus misschien wel gespecialiseerd in de Beatrice en Lidwina van Schiedam of andere heilige levens. Of misschien niet, of juist de taalkunde. Er is bekend dat u ooit verliefd bent geweest. En dat die liefde... Meer dan eens. Ja. Meer dan eens. Ja. En dat die liefde onbeantwoord was. Ja, zeker. Ja. Ik zie even een klein glimpje naar boven. Dat betekent meestal dat u iets wilt vertellen nog? Nee, ik realiseerde mij, ik heb zich goed geïnformeerd. Ja, maar dat is ook algemeen bekend. Ik heb het ook wel een keer gezegd. Dus u bent heel open, juist heel toegankelijk. Ja. En misschien dat in het verleden wel eens bisschoppen zijn geweest die dat niet waren. Die veel meer van de liturgie en houden de afstand. Is dat een eerste aanzet tot een verandering? Verandering waarvan? Nou, het ging net over authenticiteit even. Ja. Ik hoop in ieder geval dat ik mezelf kan blijven wie ik altijd ben geweest. En ik denk, bij mij hoort gewoon niet dat ik me terugtrek. Of dat ik mensen op een afstand hou. Daar heb ik gelukkig een veel te goede ervaringen mee. Zowel met de dorpsgemeenschap waar ik ben opgegroeid ben, als met het gezinsleven, als met de kerk is die ervaring zo goed geweest dat ik geen reden heb om me terug te trekken, af te sluiten, bang te zijn. Nee. En daarom is dat een verandering van mijzelf, hoop ik niet. Ja, ik zou wat heiliger mogen leven. Dat zou wat mogen... Leeft u niet heilig? Dat leg ik bij mijn biechtvader neer normaal. Ja? Ja. Nee, goed, nee, tuurlijk. Nee, dat zou ik niet van mezelf durven te zeggen. Ik doe al mijn best, maar er zijn natuurlijk ook zat momenten waarop ik nooit de plank missla of fouten maken of zondig. Nou. Ik ben ook altijd nieuwsgierig, als je op een gegeven moment de roeping krijgt, hoe werkt dat? Nou, dat werkt, en ik kan het dat betreft dus vergelijken, heeft althans bij mij zo gewerkt, exactement zoals een verliefdheid. En dan gaat het even over een roeping tot priesterschap. Dat er een moment komt dat je ontdekt, dus voor mezelf kan het ogenblik van mijn roeping, kan ik tot op dag en uur bepalen. Kan ik zeggen, dat was in 1984, in juli, daar op die plek, zo laat. Althans, dat er iets gezegd werd wat zoveel in mij losmaakte, dat ik 2 maanden later er wel achter was, ja, er is geen andere weg. Als jij gelukkig wil worden in het leven, zul je priester moeten worden. Wat was dat moment dan? Wat werd er gezegd? Wat werd er gezegd? Dat was ik ben wel altijd kerkelijk betrokken geweest, dus dat was in een viering en dat ging over iets heel anders. Maar die priester in kwestie, die sprak in de preek, zei hij de woorden, ja, je moet maar zo denken, Christus nodigt je uit. Hij nodigt je uit.
En dat had ergens anders betrekking op. Maar alleen, naderhand, dat liet me helemaal niet los. Ik denk, nodig je uit. En toen ben ik verder gaan zoeken en ook gaan bidden. En toen merk ik van, ja, maar dit is de weg die ik moet gaan. In de eerste instantie had ik dat niet. Ik moet dat vergelijken met een schip dat in volle zee zit. Er is geen wolk aan de lucht. Het enige wat je ziet is de zon. En ik voor mezelf had koers gezet. Ik wil voor de klas staan en ik wil leraar Nederlands worden. Wat natuurlijk ook een roeping is. Ja, maar goed, dat was nog redelijk... Ja, toevallig ben ik Nederlands. Oh, je bent... Ja. Dus... Je hebt ook in Utrecht gestudeerd? Of zo? Nee, dat wordt het. Ja, eigenlijk wel, ja. Ja, oké, goed. Anders voor straks. Ja. En dus dat je merkt, daar wil ik naartoe. Dat is het doel in mijn leven. En dan moet ik met dat schip die kant uit blijven gaan. Op een gegeven moment merk je dat het schip draait waar je op zit. Dat je naar een andere kant toe getrokken wordt. En dat je zelf... Ja, aan de ene kant vond ik het verschrikkelijk. Ik denk van, ja, maar dan moet ik datgene wat ik al die jaren gewild heb, moet ik loslaten. Aan de andere kant voelde ik ook, ja, maar je gaat wel het doel van je leven missen als je dat niet doet. Je moet nou innerlijk en heilig moet je mee. En daar ben ik toen meegegaan en de rest is geschiedenis. Ja, maar goed, de wereld seculariseert. Ja, enorm. Om het zomaar even uit te drukken. Mensen hebben toch behoefte aan een gevoel van zingeving. Dat is er altijd wel gebleven. Die ontkerkeling die gaat door. Het hele rare is dat het Rooms-Katholieke geloof in de wereld toeneemt, heb ik begrepen. Hè? Ja, zeker. Maar eigenlijk in West-Europa niet. Er wordt soms ook gezegd, ja, die afstand. Hè? Ik bedoel, of het nou de kille kerk is of het gezellige karakter daarvan. Waar ik ook altijd nieuwsgierig naar ben. Ik kan me voorstellen dat je een roeping krijgt, maar komt er ook vaak een twijfel? Ik heb geen... Maar ieder mens is verschillend, dus een ander mag best wel twijfelen. Want we hebben in de opleiding ook wel gezien of dat mensen dan een jaar ertussenuit gingen van ik weet het allemaal niet meer zo zeker. Ja. En dan wel of niet terugkwamen, is ook helemaal prima. Maar ja, misschien dat ik niet zo'n... dat onze lieve Heer heeft gedacht, ja, dat moeten we maar niet aandoen. Ook nog twijfel erbij. Ja. Ik geef er maar genoeg genade om door te gaan. Ik heb nooit meer getwijfeld sinds ik daar de opleiding... Ik heb het wel vaak zat, moeilijk gehad. Ik denk, oh, nu dit weer, nu dat weer. Nou vragen ze dat van je. Ja. Maar het moet wel doorgaan. Ja, nou is het zo, en dat komt elke keer weer terug, ook over de kerk. Hè. In de jaren 80 werd de paus die vond het condoomgebruik niet goed. En heel veel mensen krijgen er HIV in Afrika bijvoorbeeld. Op dit moment zijn er ook mensen die mogen trouwen in Nederland, die een andere seksuele geaardheid hebben. Hoe kijkt u daar tegenaan? Nou, ik denk dat je een verschil moet maken tussen... het land waar we in leven en waar we een grote vrijheid hebben. En ook het geloof dat we daarin mogen beleven. En waarin je ook kiest om sommige van die mogelijkheden die de wet ons dan geeft, om die niet te gebruiken. Omdat je denkt, ja, maar dat strookt toch niet met mijn levensopvatting. Dan weet ik misschien het antwoord al, maar er komt wel een vraag van een leerling van de school waar ik lesgeef. Ja. En dat had te maken met Paarse Vrijdag. Zegt u dat wat? Nee. Ga even kijken. Ja. Ik heb ook nog een vraag aan bisschop Harry Smeet. Wilt u misschien in het kader van Paarse Vrijdag ook een bandje dragen om te laten zien dat u de actie ondersteunt? Kijk, tegenwoordig zijn er heel veel mensen die niet uit de kast durven komen. Die durven niet te zeggen dat ze homoseksueel of lesbisch zijn. Ze hebben zelf zoiets van, daar moet eigenlijk meer begrip voor zijn. Ja. Nou, en dat is het bandje om dus mensen uit te nodigen. Want daar hebben die kinderen speciaal aandacht aan besteed. Om te zeggen, nou, ik wil eigenlijk dat er niet zo moeilijk over gedaan wordt. En nou zou natuurlijk, kijk, wij willen die kerken weer vol hebben. Hè? Dat hadden we net al aan de mensen gevraagd. Ja, maar... Dit is een vraag die dus een leerling heeft, of u dat ondersteunt. Oh, daar kan ik heel helder over zijn. Ik kan er uiteraard dat iedereen zichzelf in die zin moet kunnen zijn. Maar ik mag ook best weten dat ik ook wel een aantal van die gesprekken heb gehad. En dat mijn eerste vraag als ik met een jongere praat, die dan zegt van ja,
ik voel wat voor mensen van hetzelfde geslacht, dat mijn eerste vraag dan is, en hoe lang loop je daar al mee rond zonder dat iemand het weet? Hoe lang loop je daar al alleen mee rond? Dat is precies de kern. Ja, dus die hoeven daar niet alleen mee rond te lopen. Maar iets anders is, en ik wil dat onderscheid toch maken. Dus jezelf kunnen zijn, ja prima. Iets anders is dat er soms ook mensen zijn van, ja, maar ik moet dat toch niet tegen iedereen gaan uitroepen. Mag ik dat ook misschien voor mezelf houden? Is dat verstandig? Daar kun je in een gesprek verder over gaan. Maar de vraag is, moet je dat tegen iedereen uitroepen? Dan denk ik van, dat kun je wel op jouw tijd doen dan. En niet op het moment... Dan pleit u er dan eigenlijk voor, nou, het is misschien verstandiger als iemand voelt dat een man op mannen valt of een vrouw op vrouwen, om daar niet meer naar buiten te komen? Nee, dat heb ik niet gezegd. Dat heb u mij niet horen zeggen. Dat wil ik ook bij deze met klem tegenspreken. Wat bedoelt u dan? Nee, dat iemand de vrijheid heeft om het wel te zeggen, ja. Maar dat iemand ook voor zichzelf de vrijheid heeft om te zeggen, ik ga hier pas mee naar buiten komen of ik ga hier pas mee naar andere mensen toe, als ik voor mezelf dat moment aangebroken vind. Ja. En dan zeg je de jongeren, die zeggen, nou, daarom is het goed om een Paarse Vrijdag. En de vraag moet ik even stellen, anders krijg ik dadelijk ruzie op school. Hè? Ja. Accepteert u het bandje dat die kinderen eventueel zeg maar ondersteunt? Ja, mag ik eens even kijken wat erop staat? Want ik ben zelf helemaal niet van kleding waar ook maar iets op staat. Want soms hebben mensen t-shirts aan. En jezelf kunnen zijn is een feest. En dat heeft dus te maken, je mag ook jezelf zijn als je eventueel een andere geaardheid hebt dan het heteroseksuele. Jezelf kunnen zijn is een feest, ja. Ja, dat hoop ik voor iedereen, want er is nog wel iets anders dan geaardheid. Mensen kunnen soms ook, om wat te noemen, kunnen soms buitengewoon driftig zijn van aard. En vervolgens na een driftaanval daarna zeggen, oh, dat had ik helemaal niet zo moeten zeggen, dat heb ik niet zo bedoeld. Dus jezelf kunnen zijn is wel een beetje gecompliceerd begrip daarin. Maar u neemt het iets algemener, maar u weet waar het over gaat. Nou ja, goed. Ik neem de woorden serieus, daar ben ik een Neerlandicus voor. Jezelf kunnen zijn is een feest. In de zin die u het aangeeft, wil ik dat best omdoen. Ja. En dan ben ik dus natuurlijk nieuwsgierig, want u kijkt terug naar 2019. De kerk moet natuurlijk wel, en we hebben het al een beetje over gehad, die moeten weer wat voller raken, daar zult u het mee eens zijn. Hoe gaat u dat doen? Hoe ga ik dat doen? Ik geloof niet dat ik daar een kant-en-klare oplossing voor heb. Als ik die wel had, dan zou ik die meteen gebruiken en dan was het probleem opgelost. Maar dat is er dus niet. Ik denk ook dat er in de afgelopen 50 jaar heel veel geprobeerd is, oprecht geprobeerd. Dat we ook van heel veel hebben moeten zeggen, en toch werkte dat niet. Het was soms ook veel te veel water bij de wijn, waardoor de wijn zijn smaak verloor. Dat is ook veel gebeurd. Anderzijds is de wijn ook wel eens zo straf geweest dat mensen daarom afhaakten. Dat kan ook. Wat mijn ervaring in elk geval is als je kijkt naar jonge mensen, dat je twee dingen. Ten eerste, jonge mensen win je met jonge mensen. Daar komen ze, ja. Dat is één. En het tweede is ook, en dat heb ik van verschillende jongeren gehoord, die zeggen van ja, ik hoef geen aanleng katholicisme. Niemand in mijn school, niemand in mijn klas is katholiek. Ik heb er 3 jaar, ik heb van meer kinderen gehoord, de lagere klassen, zal ik maar zeggen, van de middelbare school, niet over durven te praten, want je werd weggehoond, uitgelachen. En nou ik er overheen ben, nou wil ik ook wel dat katholicisme wat er ook echt is en niet zomaar wat. Ja. Ik waardeer het enorm dat u hier aan tafel bent gekomen, dat u ook zo openhartig heeft gepraat over waar u voor staat. En dat is misschien ook wel een prachtige eerste aanzet om mensen weer te bereiken. Want dat zal voor de kerk wel, is dat lastig gebleken de laatste jaren.
En uiteindelijk ook een fantastisch 2020 toewensen. Want, en in de hoop dat u gewoon altijd uzelf moet zijn. Ja, dank u wel. We gaan kijken naar een column van Jeannette. En die heeft het over goede voornemens. Moet ik dat dan wel doen of niet doen? Nou, we gaan even kijken. 2019 is bijna voorbij. Het einde van het jaar is in zicht en zoals elk jaar maken mensen zich klaar om knallend het nieuwe jaar in te gaan. Wat er uiteraard iedere keer weer bij hoort, naast de oliebollen en het vuurwerk, zijn de goede voornemens die elk jaar weer bedacht worden. Gezonder worden, een beter persoon zijn, andere hobby's zoeken of je hele leven omgooien, zijn dingen die mensen zichzelf beloven voordat de klok 12 slaat. Hier ben ik zelf ook schuldig aan, moet ik zeggen. Maar toch houden we deze voornemens niet vol, als we er ook echt aan beginnen. Waarom doen we er niks mee? Of waarom kunnen we niet beslissen om beter te leven halverwege het jaar? Nou, die tweede vraag is makkelijk te beantwoorden. Een nieuw jaar is een goed moment voor een nieuwe start. Je laat het vorig jaar met alle dingen die je verkeerd hebt gedaan achter je, om met een nieuwe lei te beginnen. Gedrag veranderen is moeilijk, het had toch geen zin of ik had geen tijd, zijn smoesjes die je aanhoort aan het einde van januari wanneer het toch niet gelukt is. Dan ben je opeens niet zo trots meer, ook al weet iedereen stiekem al dat dit eraan zat te komen. Nou ja, je kan altijd nog zeggen, volgend jaar probeer ik het opnieuw. Echt deze keer. Of je houdt je goede doelen voor jezelf, zonder te pronken, met dingen die je nog niet gedaan hebt. Dit helpt namelijk wel met het bereiken van je betere leven. Ja, tot zover de column van Jeannette. Eventueel niet naar buiten komen, het gewoon voor jezelf houden. Niet meteen alles naar buiten. Dat is misschien ook een mogelijkheid met de goede voornemens. Ik zit naar de artiesten te kijken, ze zitten er al klaar voor. Volgens mij allebei uit Mijl. Jip Langstraat, volleybal niet, heeft wel gevolleybal. Ja, heel goed. In een grijs verleden. Ja. Nadine Leenders, volleybal nog steeds, ja. voor Peelpush. Ja. Jullie gaan Uncharted voor ons zingen. Heel veel succes. Ja. Dankjewel. No one knows just what to say. It's like we're in uncharted territory. No one knows the proper way. It's like the ground is falling from under me, and all sensible words, all sensible hearts, oh, where do they go, and why do they leave us now? And if I could go back again, I'll go back again. And if the worst is happening, how does anything work? Now let me please go back again, I'll go back again. No one knows what part to play. It's like we're in uncharted territory. No one knows another way. It's like all grace in life has parted from me, and all sensible words, all sensible souls, oh, where do they go, and why do they leave us now? And if I could go back again, I'll go back again. And if the worst is happening, how does anything work? Now let me please go back again, I'll go back again. And all sensible words, all sensible hearts keep calling for chords. A heading or a boy, could the end be a start? All sensible souls, oh, where do they go? And why do they leave
us now. And if I could go back again, I'll go back again. And if the worst is happening, how does anything work? Now let me please go back again, I'll go back again. I'll go back again, I'll go back again. No one knows just what to say. It's like we're in uncharted territory. En dan naderen wij het einde van Keverberg Live, het jaaroverzicht van 2019. Een bijzonder jaar. En uiteindelijk gaan we dan ook altijd vooruitkijken naar het jaar 2020. En dan is het de tijd voor de goede voornemens. Jeanette zei het zojuist al in de column. Heeft u trouwens goede voornemens? Nee. Nou ja, die heb ik wel. Elke keer nadat ik gebiecht heb. Dat ik naar mijn biechtvader ga, daar heb ik goede voornemens. Maar ik ga er eentje met 1 januari maken waarvan ik vrees dat ze toch al de kortste keren daarna zullen sneuvelen. Ja. Mevrouw Delis, heeft u goede voornemens? Nou, ik heb het ook niet zo met die goede voornemens, maar het is wel altijd een tijd, deze dagen, dat je even stilstaat bij het afgelopen jaar en dat je even vooruitkijkt, wat gaat het nieuwe jaar allemaal brengen, zowel in de privésfeer als ook zakelijk, om het zo te noemen. Ja, ja, dan is je privésfeer is toch wel erg belangrijk. En wat ik in ieder geval ook mee wil geven, ik heb ook zitten nadenken, wat ga ik dadelijk vertellen, ook bij mijn nieuwjaarstoespraak, dat wordt natuurlijk ook zo, is toch dat ik me een beetje zorgen maak wel over de lange tenen in de samenleving. Het moet allemaal leuk zijn, het moet allemaal een feest zijn. En het is niet altijd leuk en het is niet altijd een feest. En wat ik hoop, verbeter de wereld begint bij jezelf. Op het moment dat je wat voorbij ziet komen op die social media en je denkt van, nou, eigenlijk heeft hij wel gelijk, maar denk eens even na voordat je gaat reageren. Als ik zie wat er allemaal voorbij komt met iemand die iets verkeerd zegt, een ander reageert erop, de hele wereld valt er overheen. We kennen die persoon niet, we weten ook helemaal niet wat hem drijft. En dan denk ik een klein beetje meer bezinning en even nadenken voordat je ook gaat reageren. Dat helpt ons allemaal een klein beetje om iets liever te zijn voor elkaar. En wat minder het gevoel te hebben dat het allemaal kommer en kwel is. Want dat is het absoluut niet. Dankjewel. In de publiek zit vast en zeker ook wel iemand die... Johan Leenders, als ik me niet vergis. Ja, dat klopt, ja. Ik hoor het even en ik hoor de artiesten lachen. Heeft u een relatie met deze dames? Ik ben de vader toevallig van Nadine, ja. Kijk, dus daar wordt al even gelachen. Want ik denk, mijn vader een goed voornemen, daar geloof ik helemaal niks van. Maar wat gaat u nu zeggen? Over goede voornemens? Ja. Ja, ik moet zeggen, ik heb niet tegen het eind van het jaar meer goede voornemens dan de rest van de tijd. Ik ben met meneer de bisschop eens dat ik ook bang ben dat ze heel snel zullen sneuvelen. Dus ik hou het bij goede voornemens die ik elke dag wel wil maken. Ja, meer sporten, hoor ik je zeggen. Meer sporten? Ja. Ik moet zeggen... Klopt dat Nadine of niet? Hij is fit genoeg geworden, denk ik. Ja. Oké. Ja. Nou, ik sport zelf niet zoveel, moet ik zeggen, maar ik hou me er wel heel veel mee bezig. Ja. Meer bezinning. Ik doe echt mijn best om mensen in die kerk te krijgen. Ja, ik hoor het. Ja. Meer bezinning. Ik ben benieuwd. Bezinning, nou, ik geloof niet dat u me snel de kerk in zult krijgen. Oh. Dat niet, maar nou, ik gun iedereen wel zijn plek die hij zelf voor ogen heeft. Dus dat is prima. Ja. Ik denk ook niet dat je per se naar de kerk hoeft om te bezinnen. Ik denk dat je ieder kan op zijn eigen manier ook zijn geloof wel of niet beleven. En dat hoef je niet in de kerk te doen. Als mensen zich daar fijn bij voelen, moet je vooral naar de kerk gaan. Maar ik weet zeker, en daar roep ik ook toe op, een beetje bezinning op zijn tijd, dat zorgt dat we het ook leuk houden met elkaar. Om daar maar weer even mee te eindigen. Dus ik kom uit een groot katholiek gezin. Vroeger moesten wij ook naar de kerk. Ook een broer in het seminarie, je kent dat allemaal wel. Dat is niet meer, maar ieder bij ons, thuis ook van mijn broers en zussen, die hebben op hun eigen manier beleven zij hun katholicisme. En de ene die is elke week in de kerk en de andere die komt er niet. En eentje gaat af en toe met de kerst of de feestdagen. Dus bezinnen kun je iedere dag doen, denk ik, zonder dat je daarvoor naar de kerk hoeft. En dat zou ik iedereen wel mee willen geven. Ja. Gewoon even stilstaan bij de kleine dingen in het leven. Die zijn heel erg mooi.
Laten we hiermee afsluiten. Ik denk dat dat een mooie afsluiting is voor het jaar 2019. Ik wens iedereen een fantastisch 2020 toe. De beste wensen mogen uitkomen. En wij zijn er weer in januari. Dit was Keverberg Live. Mooi.